Frans Bauer, hoe oud ben je eigenlijk? Ik ben 37. Juist. Er werden al grappen gemaakt. Mensen werden al voor de gek gehouden, ook voor op televisie, voordat jij geboren werd. Ik weet niet of dat per se een geruststelling is. Ja? Maar laten we toch even naar zoiets kijken. Ja. U bent op weg naar? Naar? Naar huis. Naar huis. U weet dat dit buitenlands gebied is geworden? Sinds vanmorgen heeft u de krant gelezen? Ik heb niks gelezen. U heeft niets gelezen? Zal ik dit even op me heen dragen dan? Ja, die komt erna. Dat wordt nou niet geregistreerd. Dat wordt niet geregistreerd, we gaan denken over u. Nee, ja. Ja, even de benen iets hoger. Dat we... Iets hoger, ja. Sorry. Ja, komt u aan. Oh, ogenblik graag. Ja. Meneer Stampot, kom maar. Zo ja, even wachten, benen de hoogte in meneer. Even de benen de hoogte in, de benen hoger. Ja, prima. Ja, ja. Meteen op de rug, ja? Wagen met de rug. Nee, ja, ja. Ga maar zitten. Ja, ja. Zo, ja. Wacht even, wacht. Ja. Wacht maar. Dit was 40 jaar geleden. Het programma Poets met Sherry Duinsen. Dat is een verre voorvader van Bananensplit. En daaruit kun je afleiden dat het zo'n formule heeft eigenlijk eeuwigheidswaarde. Hoe zou dat komen? Hoe zou het komen? Nou, ik denk meteen omdat het leuk is. Ik denk dat dat de basis is natuurlijk. En waarom is het leuk? Waarom is het leuk? Ja, waarom is iets leuk? Omdat je gevoel dan zo is, omdat je het leuk vindt. Omdat het leuk is om iemand voor de gek te houden, Dolf? Want ja, kijk, een universeel gevoel onder ligt. Ja, ik denk dat wat Frans zegt waar is. Het is leuk omdat je mensen in de maling neemt. En de twee dingen zijn leuk. Mensen in de maling nemen is leuk. En iemand die hard ergens tegenaan loopt. Dat zijn eigenlijk twee dingen, toch? Dat merk je gelijk. Je hoeft niet eens te zien en we zien het gebeuren. Ja. Vooral als iemand heel hard ergens tegenaan loopt en dan doet alsof er niks aan de hand is. Dat is drie. Drie dingen zijn heel leuk. Maar dit is dus mensen in de maling nemen. Ja. En als dat lukt en je als kijker zie het en die meneer niet. Ik denk dat het ook de vraag is van het had mij ook kunnen overkomen. Ja. En dat maakt het juist leuk. Ja. Maar dat is natuurlijk ook leuk als je bekende Nederlanders kan plagen. Want hoe gaat dat? Hebben jullie een lijstje met bekende Nederlanders en je zegt, nou, die gaan we eens even af? Of heb je eerst een leuk idee en zeg je, bij welke bekende Nederlander kunnen we dat plakken? Nou, dat werkt eigenlijk tweeledig. De ene keer heb je een naam en dan bedenk je er een grap omheen. En de andere keer heb je een grap en dan ga je denken wie dat aan zou kunnen. Ik noem een naam. Ron Brandsteder. Ja, hoe is dat gegaan? Nou, Ron is... ja... Dat is ook weer heel erg leuk dat je erover begint. Maar Ron, je kunt vrij uitspreken. Ja. Ja. Hij kijkt niet. Ron was onderdeel van een grap waar we meerdere bekende Nederlanders die dag voor hadden gevraagd. En dat behelste eigenlijk dat we een aantal troscorifeeën hadden uitgenodigd naar het Remeiland. En die hebben we daar iets laten meemaken. Het Remeiland was vroeger de plek waar de Tros-uitzending vandaan kwam. En het is nu een restaurant in Amsterdam. Ja, dus hadden we een speciale gelegenheid hadden we daar gemaakt. En de grap met Ron was niet begonnen eigenlijk. Dus er was eigenlijk geen grap. En voordat die begonnen was, was hij al ontspoord. Want hij werd chagrijnig. Nee, ja, goed, ik ga er niet verder niet over in. Maar goed. Alsof we de Bosnisch-Kroatische oorlog bij de Nee, maar ik vind gewoon dat op een gegeven moment lukt dan een grap niet. Ja. Iemand is daar niet blij mee. En ik kan er inhoudelijk wel alles over vertellen. Maar het heeft niet zoveel... om anderen gehad. Dat gaat er ook niet uit. Wanneer zeggen jullie dat doen we niet? Waar is de grens? Wat doe je niet? De grens ligt de eerste plaats of iemand het leuk vindt. Of niet. Achteraf? Ja. Dus als hij gesnapt is... De blauwdruk van bananensplitgrap is... je maakt een grap en dan is het de bedoeling dat degene die hem ondergaat het leuk vindt. Ja. Dus de reactie van degene bepaalt ook of het uiteindelijk geslaagd is. Ja. Hij of zij heeft een vetorecht. Of dat hij het leuk vindt. En gebeurt het vaak dat mensen zeggen, ik wil het niet? We hebben wel eens een aantal mensen gehad in het seizoen die de grap niet leuk hebben gevonden. Ja, wie waren dat? Ron Brandsteder. Hebben ze er toch uitgekregen? Ron Brandsteder. Ja. Dat was dan. Maar goed, inhoudelijk, er was niks aan de hand. En ja, dat is ook het bijzondere van grappen maken namelijk. Dat soms heb je grappen waarvan je van tevoren weet... die zijn extra beladen. Daar heb je veel risico. Soms heb je grappen dan denk je van nou... dat gaat goed komen en die ontsporen juist. Dus... Laten we eens kijken naar een grap die we van jou hebben gekregen. Die dus nog uitgezonden moet worden. Ja. Je maakt een grap met iemand waarvan ik al denk... het begint al gevaarlijk. Namelijk met een K1-fighter. Ja. Daar zou ik al denken, joh, sla over. Laten we Ron Brandsteder nog een keer bellen. Maar nee, jij doet dat wel. Raymond Bonjavski heet die man.
man. Wow. Mooie man Ja. is het. Die ook van houdt om bijvoorbeeld gefotografeerd te worden. Dus dat was een soort fotosessie die je met hem hebt. Fotomodel onder de boxers. Met zijn vriendin. Het was ook zijn vriendin, Dat toch? was zijn verloofde. verloofde. Zijn prachtige verloofde erbij en zo. Die verloofde moet een beetje uit beeld. Moet dus ergens iets verder achterin. En daar komen we ongeveer een beetje in het filmpje wat we nu gaan zien. Ja. Dan raakt de luchtballon los. Flying Gentleman Remy toont zich nu op de grond een ware coole ridder. Niet te hoog, niet te hoog. Stoppen nou. Remy's spierkracht komt nu uitstekend van pas. Kom maar, we gaan wel trekken. Ja, daar gaat hij. Trekken, ja. Trekken. Gewoon trekken naar beneden, jongens. Oei. Vies. Nou, Charlotte, ga jij in de auto en achtervolgen? Charlotte, in de auto. Wacht. De vraag is of er een parachute, of ze die parachute zit in die man. Weet je, wat de mensen niet helemaal zagen... is dat in dat mandje waren twee zeer deskundige mannen aanwezig. Die lagen op de grond, die konden we hier vandaan niet zien. En die konden die parachute... We hadden een speciale mand gemaakt met bestuurders. Die zaten onder die bodem, een soort dubbele bodem. Ja. Maar nu zagen we aan die kop van Boljavski... dat hij echt zich de pletter is geschrokken. Dus dat, dat was wel link eigenlijk. Want die man hoeft maar een beetje een te groot sporthart te hebben... en hij valt zo neer van de schrik. Ja, kijk, dus wat we geprobeerd hebben... Ja, Donald. Wat we geprobeerd hebben. Zo'n rare theorie. Dus iemand die een sporthart heeft, die is heel getraind... en die valt eerder dood neer. Ja, van de schrik wel. Oké. Ja, die schrikken sneller, hè? Sportmensen schrikken sneller. Ja. Kijk, wat we geprobeerd hebben dit seizoen... is toch zeg maar in een familiegrap te blijven. Aan de andere kant ook wel... met het programma ook wel een beetje de grens opzoeken. Ja. Maar in dit geval hebben we van tevoren urenlang gesproken... om iemand te vinden die ook Frans, zijn karakter op de goede plek had. Even over dat shirtje. Heb je dat zelf uitgezocht? Ik vind het mooi. Ik vind het een mooi shirtje, maar ik vroeg me af... Over welk shirt heb je het? Van jou, denk ik. Die ene die pijn doet aan je ogen, niet, Frans? Dat is een overhemd. Okay. Oh, Frans, nog heel even. Want nu is dus het moment... Waar ben jij op het moment dat die Rebel Boljavski... toch behoorlijk chagrijnig gaat het worden is... want zijn verloofde hangt daar in zo'n luchtballon. Ik lag onder die bus. Denk je er niet, dan blijf ik lekker liggen? Nou, weet je wat het is? Je ziet het gebeuren en je ziet dat iemand... dit zijn nog de wat lievere stukjes erin. Ja. Maar je ziet dat iemand zeg maar, in paniek raakt en ook een beetje boos wordt. En ik kan me nog heel goed herinneren dat de redactie riep van... Nu moet je erin, nu moet je erin. En ik had toch een enige twijfeling. Dus ik ben onder die auto uitgerold. En ik heb even gewacht nog. En op een gegeven moment moet je gewoon iemand ook uit zijn lijden verlossen. Om daar want je bent nog veel... Dit laten we niet allemaal zien, omdat het leuk is... Ja, dit is een grap. Maar je gaat nog veel verder in deze grap. Dit is een van de grappen die wordt op tweede kerstdag uitgezonden. Ja. Trouwens, het hele seizoen is eigenlijk het beter als wat we ooit hebben gemaakt. Natuurlijk. Nee, maar echt serieus. Ja, dit is dan een voorbeeld van een heftige grap. Maar we hebben Kim Holland en noem alles maar op. Nou, daar weet jij wel wat van grap dat wordt. Ja? Het zit ook in zo'n ding. Iets met literatuur en wetenschap. We hebben een speciaal bananensplithuis afgehuurd. En daar gebeuren dingen. Je houdt het niet voor mogelijk. Met bananen? Nee. Okay. Kim Holland? Dankjewel. Kim Holland, glazenwassers, noem alles maar op. Het is echt bizar. Okay. Frans, je bent ook een keer zelf het mikpunt geweest van een spotternij. En van iemand die een grap met je wilde uithalen. Lucretia heet. Dus laten we even kijken. Ja. Nou, ik ga Fransie Bauer ontmoeten. En we gaan achter de schermen een beetje filmen. Want hij gaat een concertje geven hier. Jij zegt, laat de familie hard werken, hè? Ja, hard werken. En ze doen het graag. Dus en het is natuurlijk goedkoop. De familie erbij. Nee, dat is ook niet. Maar als je dichter bij de fans staat... En dan... Eerlijk hè, Frans? Want je bent natuurlijk wel een Nederlander. Is toch wel wat anders? Ik heb vaak liggen gedroomd. Wil je dansen? Wil je dansen? Nou, ze zijn uitgekomen. Ze wordt helemaal gek. Wij zijn nooit meer alleen. Maar ik ben niet echt. Ben je Wendy dan? Nee, dat kan niet. Wie is Wendy? Wendy van Dijk? Nee, toch? Ben je niet? Ik weet het niet. Dat dunne blonde ding. Ja. Ja, die zat er inderdaad in.
Wanneer gaan we ze zien? Met kerst, hè, geloof ik? Ja, eerste en tweede kerstdag. En dan januari en februari komen de laatste aflevering dan. Dan wordt het echt te gek. En daar zit ook Martin Gauws in, geloof ik, hè? Martin Gauws hebben we... Nou, een hele serie. Ja, Buijs hebben we in zijn eigen huis. Ja, Buijs is de manager van Jan Smit. Ja, die is echt helemaal bizar. Die gaat zo tekeer tegen zijn schoonzoon. Het is werkelijk fantastisch. Ja. De kerstgedachte haal je echt in huis met de Wapensmit. Ik zeg één ding, je mag het zeker niet missen. En zeker de grap met Bielski, dat is fantastisch. Goed, dankjewel daarvoor.